Op een oormooi plakje in Friesland speelt het muziektheaterstuk On de Mar van Langwaar. Maar of dat is een mooi bleeuwensil is nog maar de vraag, want een Amerikaanse zakenman wil van het dorp en de wielen een pretpark maakt. Een boer en de bewoners binnen daar net blij mooi. Rook trekt langzaam in vage pluimen op. Wij zijn verbijsterd en we slaan ons voor de kop. Blinde waren we, nu zien we wat je doet. Jij gooit de wielen dicht en wij drinken je bloed. Jij gaat eraan en wat er van je over is, gaat weer de wielen in als voedsel voor de vis. Rook trekt langzaam in vage pluimen op. Wij zijn verbijsterd en we slaan ons voor de kop. We dachten dat je op onze hand was. We dachten dat je van scootjes zielen hield. We dachten dat wat je deed briljant was. We geven toe, we voelen ons geraakt. Ga even aan de kant! Aan de kant! Wat doen de kant? Op wel even! Wat ook niet aan de kant! Het podium is een stuk loon bij de Moene en de waterkant van de Mar. De vader zielt van alles voorbij, maar dat houdt een groot risico in mooi het waar. Dus er zijn hele protte waterscènes wat het moeilijk maakt. Waar kan je net regisseren? Vooral omdat wij afhankelijk binnen van de wien, hoe moeten we zeilen. Dus daar heb ik echt palavers van tevoren, maar discussies. Er werd uitsprutst, maar de jonkjes van de optimisten. Oké, de wien komt nou van deze kant, dus I'm ook geen die. Dus er werd echt er binnen verschillende scenario's schrouwen op elke weersomstandigheid. Onder het hier lospult door alleenig Langwater is mooi. Net elke nien praat Fries in het dorp en daarom is het stik tweetalig. Elke nien die het mooi van voor het een rol krijgen. En dat maakt het superleuk, ik voor het dorp. Want iedereen kent iedereen. En wat ik bijzonder vind is dat iedereen daar toch boven zichzelf uitstijgt. Hoe is het afgelopen? Je sollicitatie bij Rank Xerox? Ze hebben me niet uitgenodigd voor een tweede gesprek. De reden hebben ze me niet gegeven. Een T-Mobile? We waren met z'n tweeën over. Maar ze kozen voor die ander. Een vrouw. Waarom moeten mensen komen te zien? Het is een stuk met humor erin, met dramatiek erin. Maar ik met allemaal boten erin. En protte verrassingen. En ik zelf ben heel erg blij met de plots die erin aanbracht. Want als je het net aankomt, is een grote verrassing. Het is heel spannend, dus ik zou zeggen, kom zien, want het is echt de moeite waard. Spietiger nog berichtte uw familie het bericht dat alle kaarten voor deze voorstelling uitverkocht zijn.